Kind, je moet gaan slapen, want buiten hangt de maan. Vol en hoog aan de hemel, de zon is ondergegaan. Straks als het kindje groot is, komt een nieuwe dag eraan. Het kindje wacht in stilte op het kraaien van de haan. Het kindje moet goed slapen om morgen sterk te staan. En op zijn eigen beentjes, zijn eigen weg te gaan.
Was het de moeite waard? Jij was al die moeite waard, mevrouw. Jij ook, meneer, maar... Maar? Ik bedoel het leven zoals we dat geleefd hebben. Geen idee wat voor soort leven jij geleefd hebt, mevrouw. Ik ken je nauwelijks. Ik had ook een stil leven kunnen leiden. Had je dat liever gewild? Dat weet ik zo niet. Maar misschien was ik gelukkiger geweest. Zo praten de mensen over anderen na hun dood. Had ze wat stiller leven geleid, ze was misschien gelukkiger geweest. Over een andere vrouw, ja. We praten over een andere vrouw. Eén nacht slaapt ze met een man waarvan ze denkt, die heeft wel wat. Daarna wordt er een kind geboren en ze zijn gelukkig. En stil. Heel stil. En wat zeggen ze in die stilte zoal tegen elkaar? Ik hou van jou. Met heel mijn hart en ziel hou ik van jou. En hij? Waarom ga je ervan uit dat je vrouw dat zei? Omdat ik het jou hoorde zeggen. Hij zegt precies hetzelfde. Boeiend stel. Zeggen ze altijd hetzelfde. Misschien zegt hij, ik zal er altijd voor je zijn en voor het kind. Nee, hij is niet zo'n man. Hij zegt dat niet. Ik zei het toch al, hij had wel wat. Hang je een beetje goed? Ik hang prima. En jij? Gaat wel. Maar ik had liever grond onder mijn voeten gehad. Wat rondlopen met een kind in mijn armen. Het wiegen. Zwijgend. Niet zwijgend. Zachtjes neuriënd. Ik zou je stem missen. Je woorden, je gedachten. Ik zou je zien kijken en niet weten wat je ziet. Ik zou je blik zien en niet kunnen gissen wat je denkt. En het kind zou enkel leren neurien. Een neuriënd kind niet te verdragen. Al hadden we gewild, we hadden niet anders gekund. Geen eigen wil dus. Niet zo vrij als we denken. Voorbestemd dus. Meer dan we denken. Dit ook dus. Wat? Opgehangen. We pasten gewoon niet in uw kraam. Jij niet met je kruiden en aftreksels van rattenstaarten en mensenstront niet en ik niet. Met mijn ongelooflijke eruditie, mijn magnifieke bevlogenheid, mijn briljante vraagstellingen, mijn altijd onweerlegbare bewijsvoering. Dat je dat na één nacht al zo goed ziet? Dat ik wat zie? Het verschil tussen ons, mevrouw. Het verschil tussen ons, meneer, is dat jij links hangt en ik rechts. Wisten we te veel? We wisten te weinig. En dat wisten we. En dat was te veel. Ik kan je nog voelen. Onmogelijk, je bent dood. Ik weet het en toch kan ik je voelen. Na 3 maanden. Opgepakt, geoordeeld, veroordeeld, gehangen. En nog kan ik je voelen. Je bent in ontbinding. Jij hebt indruk gemaakt op elke vezel. Zelfs in ontbinding herinneren ze zich alles nog. Hoe heb ik jij eigenlijk het hof gemaakt? Weet je dat nog? Hoe heb ik je zover gekregen? Je zei, kom, laat ons gaan. Ja, I'm
Zeg het nog eens. Laat ons gaan. Thank you.
suspendium mortus, hic in colle suam divinis reliquit formam, ultimisque cum moribus.
Was je bang toen ze kwamen? Ja, erg bang. En jij? Ja. Ze sloegen me bont en blauw nog voor ik wist waar het over ging. In mijn eigen huis. En je wist niet waar het over ging? Niet meteen, nee. Het was nacht, gebonk op de deur. Ik was nog half slaperig en ze sloegen me in elkaar. Als ze komen, zijn ze woedend. Ze willen je verscheuren. Ze hebben het zo lang opgespaard. Als ze komen, zijn ze vol tot de rand. Laat iedereen denken wat hij wil en zeggen wat hij denkt. Spinoza. Maar later liet hij in zijn grafsteen bijtelen. Kuite, wees voorzichtig. Mevrouw heeft een boek gelezen. Rustig maar, grote geleerde. Je had het beter zelf gelezen en zijn raad opgevolgd. Dan had je hier niet gehangen. En jij dan? Jij hebt het blijkbaar gelezen. Hij schreef ook erg mooi over hartstocht. En dat interesseerde je meer dan voorzichtigheid. Hij zei dat liefde niets anders is dan blijheid. Vergezeld door de voorstelling van een uitwendige noodzaak. Ik was dus gewoon blij. En toen kreeg ik jou in de gaten. En je dacht, ik wil een stil leven met die man. Ik kan me niet herinneren er wat dan ook bij gedacht te hebben. Daarom waarschijnlijk. Even niet denken en bingo. Je was van slag. Ja, ik was van slag. Ik weet nog wat ik dacht. Het is dan ook allemaal zo belangrijk wat u denkt, meneer. Ik dacht, wat een mooie vrouw. Als ze iets meer aandacht aan zichzelf besteedde, zou ze er prachtig uitzien. Je bedoelde dus eigenlijk als ik iets meer aandacht besteedde aan jou. Wat droeg ik die avond? Iets roods, een scharlaken. Met een uitsnijding en een bos wild zwart haar. En jij had liever iets beige gehad. Hoog gesloten en een diadeem. En ietsje dommer als dat gekund had. En stiller, toch? In elk geval minder brutaal. Een onopvallend meisje. Bene qui latuit, bene fixit. Descartes. Nog een grafsteen. Hij die zich goed heeft verborgen, heeft goed geleefd. Een stil leven. Wees een schilderij. Een natuurmoord. Ze hebben ons met enige dwang toch zover gekregen. Zie ons hier hangen. Hadden we onszelf die stilte opgelegd, we zouden na een tijdje zijn gaan gillen. Nee, een paard heeft geen twee harten. Kijk dan, maak open. Het is niet omdat het groter en sterker is dan wij dat het twee harten nodig heeft. Eén hart volstaat, één groot hart, één solide pomp. Niet gissen, niet geloven zonder zien, twijfelen, onderzoeken, bestuderen, bewijzen. Ziekten worden niet veroorzaakt door boze geesten. En ook niet door een foute verhouding tussen de vier lichaamsvochten. Bloed, slijm, gele en zwarte gal. Aderlaten en braaktherapieën dienen tot niets. Zwartgallige en slijmballen in overvloed. Maar de geneeskundige scholen van Clinus en Kos hadden geen gelijk als hen wilden genezen met schildpaddenbloed, muizendrek en amuletten. Jij hebt humor. Snap je dat, groot verstand? De vier humoren. Bloed, slijm, gele en zwarte gal. De hele geneeskunde is ontstaan vanuit dat denken. Spot daar niet mee. Of ben jij vrij van misvattingen? Loopt de meridiaan van Greenwich echt door je gat? En elektriciteit is geen vloeistof, onnozelaars. Erger is, meneer, dat nog allemaal mannen van jouw slag menen te weten dat de hersenen van mannen en vrouwen verschillend zijn. Dat zijn ze namelijk niet. Het zijn exact dezelfde hersenen. Hoe vernederend dat ook mag wezen voor zo'n groot licht als jij. Of nog erger, dat baarmoeder, de hystera, weet je wel? We hebben toch Grieks gestudeerd in onze vrije tijd. Dat die vrij rondzwerft in het vrouwelijk lichaam. En zo van alles en nog wat beïnvloedt.
hysterische wijven. Hoe kan een vrouw dan in godsnaam de edele wetenschappen bedrijven? En het onvoorstelbare, een zwangere wetenschapster. Ga je mij genezen van mijn kwaad denken, mevrouw? Schrijf me dan muziek en warme baden voor, alstublieft. En een soepje van rattenstaarten en paddenkwijl achteraf om te ontspannen. Meneer, ik ken de tabel van Mendeleev uit mijn hoofd. De stelling van Pythagoras en de wetten van Newton, Einstein en van nog een paar andere bedweters. Ik heb af en toe een boek gelezen, zelfs dat van jou. Maar ondanks dat alles weet ik niet altijd wat goed is voor een mens. Ik probeer en ik probeer en ik blijf proberen en dat is het en dat zal het zijn. Maar als u denkt, meneer, dat u het wel weet, doe me dan een plezier en lik mijn poes. Waarom is men dat eigenlijk een poes gaan noemen? Vanwege het haar? Vanwege dat een beetje weggedoken zitten? En waarom heb ik dan geen poes onder mijn oksels? Dat zijn wel degelijk poezen, meneer. Maar ze zijn dood. Morsdood. U heeft ze doodgeknepen door steeds weer ostentatief uw armen te kruisen als u vindt dat u iets belangrijks te vertellen heeft. Arme poesjes. Doodgeknepen door 's mans ijdelheid. Lik mijn poes. Ze is goed. Wat zou ik ze graag willen likken? Wat zou ik graag willen dat ik ze nog kon likken? Ik zou met mijn handen door je haar gaan en je aanmoedigen. En ik zou me langs je buik en je navel over je tepels heen naar je mond likken. Zo zou je vanzelf in mij komen. En daar blijven. Lieveling. Mevrouw. Had je veel pijn? Ik heb er nu meer. En ik ben dood, ik weet het, dat kan niet. En toch? Ik heb pijn nu van alles wat niet meer kan. Van alles wat niet meer gevoeld en gedacht en gezegd kan worden. Ik hou van jou, mevrouw. Jij bent een machtig exemplaar. Weet je, meneer, puur anatomisch gesproken. Voor zo'n fors postuur heeft u een opvallend kleine pik. Nou, we schelden, mevrouw. We waren zo goed bezig. En ze waren met velen. We zijn altijd met velen als ze komen. De stilte verzameld, het moment afgewacht, het zijn van hoger hand, zodat hen later niets te verwijten valt. Ze waren jaloers. Zullen we dat afspreken? Gewoon jaloers. Op onze liefde. Op ons geluk. Eén nacht? Eén nacht is genoeg. Het ging niet om de wetenschap, het ging om de liefde. Eén nacht geluk en ze slaan toe. Omdat zij zo'n nacht niet kennen. Of omdat ze hem vergeten zijn. Ze willen alles. Ze zijn bang. Ostostium malum todores. Vitae eternae. Priam desertam. Ostostium malum todores. Nocturnus et tectus.
en zeggen wat hij denkt. Niet wat hij denkt. Quod cogito, lumen verbum est sum, quod cogito.
Het beeld van de toekomst van de mensheid is niet echt een vrolijk beeld. Onze kreupele voorspellingen over de verre toekomst van het universum daargelaten, zullen we mogelijk op de korte termijn weliswaar in staat zijn de werkelijke wetten van de natuur te ontdekken. We zullen echter nooit weten waarom ze werkelijk zijn. Voor zover we daar nu zicht op hebben, zullen die wetten nogal onpersoonlijk zijn. Ze zullen zich niet bekommeren om het menselijk wezen. Bij al onze inspanningen om het menselijk gedrag te begrijpen, hebben we geleerd dat sommige van de meest gekoesterde dingen in ons leven, de liefde van een ouder voor een kind of de liefde tussen echtgenoten, ontstaan door natuurlijke selectie, gestuurd worden door chemische signalen, en dat ze tot op zekere hoogte gelokt worden door toevoeging van de juiste hormonen aan de bloedstroom. En we mogen dan wel geleerd hebben hoe het komt dat we waarderen wat we waarderen. En wetenschappelijke kennis zal dat inzicht ongetwijfeld nog verder vergroten en verdiepen. Maar geen wetenschap zal ons ooit kunnen vertellen wat door ons gewaardeerd moet worden. Dit is misschien een eerder tragische kijk op het menselijk leven. Maar hij ontspruit niet aan de wetenschap. Hij wordt op wonderlijke wijze verwoord in onder andere de stukken van Shakespeare.
In de storm had Prospero het even goed kunnen hebben over het verval van protonen of zwarte gaten. Toen hij beschreef hoe alles zou ontbinden en zich evenals dit onbelangrijke spektakelstuk vervagen, geen spoor achterlatend. De liefdes van Titania en Demetrius herinneren ons eraan hoe toeval meespeelt bij het bepalen van onze waarde. En voor de meesten onder ons is, net als voor Shakespeare, de kosmologische angst nooit zo belangrijk als het feit dat voor iedere mens afzonderlijk het heelal na een kleine 100 jaren zal ophouden te bestaan. Of zoals Guiderius zingt in Cymbeline, golden lads and girls all must, as chimney sweepers come to dust. Maar onze tragedie is niet zoals die van Lear of Othello, een script van Shakespeare. Onze tragedie is dat er geen script is. Of beter, het is een script dat we zelf moeten schrijven. Wij kunnen voor onszelf beslissen aan welke van onze overgeërfde waarden we vasthouden, zoals we elkaar lief hebben, en welke we verwerpen, zoals de onderdrukking van de vrouw. En we kunnen nieuwe waarden bedenken, maar dan wel doordrongen zijnde van het feit dat er in het heelal niets te vinden is dat wijst op een doel voor de mensheid. Misschien kan ons doel zijn dat heelal te bestuderen met de middelen van de wetenschap, zonder onszelf te troosten met sprookjes over zijn toekomst of over die van onszelf. Thank you.
waarin de voorbereiding spannen de naam en klinkt aan het spelen dan het breed houden en organiseren en aanjagen van discussies met maatschappelijke sectoren en het strategisch stimuleren van missies. Zowel kleinschalige experimentele opzetten als technologische opties is het in de take-off als belangrijk de actoren ook daadwerkelijk te mobiliseren in de richting van het gezamenlijk geformuleerde transitie. Een termijn die op maanden respectievelijk jaren is bepaald eindigt in het geval dat bij de berekening van de termijn de dag waarop de bepalende gebeurtenis of het bepalende moment valt niet wordt meegerekend met het verstrijken van de desbetreffende dag van de laatste week of de laatste maand die door de benoeming of het getal daarvan overeenkomt met de dag waarop de gebeurtenis of het moment valt. In het geval dat het begin van de dag voor de aanvang van de termijn het bepaalde moment is, eindigt de termijn daarentegen met het verstrijken van de desbetreffende dag van de laatste week of de laatste maand die voorafgaat aan de dag die door de benoeming of het getal daarvan overeenkomt met de aanvangsdag.